16 jaar doorlezen, hier nou in Boetpost. Hoe houden we dit volbonden? Ja, ik weet het net. Ik denk onze fans, weet je wel. Tenminste de fans die we hadden, die ja, toch hun bestaan wie, weet je wel. Dat is, ja, wie blauwe bestaan toch hun. Dat kennen we. Dat is, we zijn er zo trots op en blij mee. En we stoppen ook gewoon net. We gaan gewoon door. Toch? Ja. Ja, vorig jaar weer 15 jaar, nou weer een jaar erbij. Ik ben 9 artiesten erbij. Ja, dat is echt wel weer verrassend. Weer. Ja, nieuwe ervaring, nieuwe artiesten. En ja, ze doen goed mee. Ik bedoel van. Hartstikke leuk. Mensen reageren er echt goed op. Dus, En Appie, je moet er vaker op vakantie, want dan komen we knijters van hits bij. Ja, het zijn de rustige platen, maar dan kan Siep en ik gewoon even rustig bieken van. En Siep even stickers uitdelen. Ronald die gaat even los. Ja, helemaal niks mis mee. Ik ben heel eerlijk zeggen, eigenlijk zit die vakantie maar in de boekhouding. Dus dan maken we een plaat bij, dan kunnen we mooi de BTW, hè? Dan kunnen we wat, ja, sabbat. En dan kan dat zwarte heel een beetje voort. Nou ja, dat. Personeelsuitjes, zo mag het wel zien. Maar dat kunnen we wat vaker per jaar. ja, daarom vliegen we business class. Dus, Ik zie je vertellen. Wie volgt die waarschijnlijk naar Zanzibar. Dus ja, daar komt er een soort Zuid-Afrikaanse vibes, denk ik. Ik weet het net. Dat is wel heel nieuwsgierig. Ja, ik doe gewoon leeuwen praten. Het maakt me niet uit. Ik doe het gewoon. Ja, maak het uit. We horen hier de Sontje editie hier, een Sontje hier doorlezen hier in Boetenpost. Ja, we stoppen gewoon net, jong. We gaan gewoon terug. We vinden het zo mooi. We hebben altijd lol. Meestal is ik wel eens van, ja, we zitten 3 vrienden op het podium. Ja, dat is echt zo, weet je wel. We zijn gewoon 3 vrienden die lol hebben. En meestal vind ik kennelijk echt mooi. Ja, jongen, we blowen nog wel even, ja. Nou, geniet je er even van, want er komen nog een paar aan. Hè? En we hadden wat meer dan ik dat had trouwens, hè? Maar nee, grapje.